Het is jo het smoorhiet en de meeste mensen zie je daarom verkwolling. Bij Science Safari in Finwalen wordt er echt goed om de bisjes tocht. Het personeel zorgt ervoor dat de bisjes de halle goed koel houden. Beesten genoeg skaatplakken ha en altijd vast drinkwater ha, dat is gewoon de basis. Verder hebben we een aantal beesten wierdspooten. En nou, bijvoorbeeld de struisvogel, emus. En dat zijn de loopvogels. Ja, die zijn echt gek op een bad, neem ik het maar. Hè. Die gaan er helemaal verlezen en ja, dat is een genietje van hun. En verder horen beesten er wel ijskoos van maken, waar we juist al mee begonnen. En je moet je voorstellen, dat is dan nou ja, eigenlijk beversen eten, zeg maar. Hè? Dus stukjes fruit in een beker met water, dat is beversen. En doen we dan in een bak met water. De beesten in Science Safari komen van de hele wereld. Het ene kan de warmte dus beter verdragen als het oren. Beesten als een kameel, zeg maar, ja, die ben daarop ingesteld. En die hebben gewoon goede vaardigheden om hier prima mee om te gaan. Dus die is gewoon ook in de volle zin en gewoon rustig eten. Die hebben eigenlijk nergens les van. Eigenlijk de meeste beesten die er wel meer les van hadden binnen de vogels die echt in skaat zitten. Die soms de snavel hier op me gaan, zeg maar, om maar verkoeling te vinden, om die warmte kwijt te kennen. Behoorlijk bloedheet, maar ik moet zeggen dat de beesten hadden er knap aan aanpassen. Dus ze ziet het skaat op en ze houden haar rustig. Dus ik denk dat verzwaren ze het zwaarder houden als de beestjes.